Wandelen met jou over padden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Vandaag een wandeling in de omgeving van As. Het is frisjes, 3 graden boven nul. Maar het mag de pret niet drukken. Ik zou zeggen, wandel met mij mee en geniet. Terwijl ik hier mooi wandel, een interessant weetje over de gemeente As. Het is gelegen in het hart van Limburg en speelt een bijzondere rol in het mijnverleden van de provincie. In 1901 werd hier door geoloog André Dumont de allereerste Limburgse steenkool ontdekt. Een moment dat de start betekende van de grote mijnindustrie in de regio. Hoewel er in As zelf nooit een echte mijn werd gebouwd, bleef het dorp jarenlang een belangrijk knooppunt. Vanuit het station van As vertrokken mijnwerkers naar de minesites van IJsde, Waterschei en Winterslag. En er werd steenkool vervoerd via het bekende kolenspoor. In de verte zien we de ophaalsgracht van de steenkolenmijn van Waterschei. Dit was een van de 7 mijnen van het Kempens steenkolenbekken. Steenkool werd voor het eerst in 1924 gedolven.
tot op een diepte van meer dan 1000 meter. In 1941 was de tewerkstelling maximaal 6.834 mijnwerkers. De totale productie bedroeg 72,5 miljoen ton. De mijn werd op 10 september 1987 gesloten. Ik wandel hier in het Torpark in Genk, een unieke plek waar natuur en mijn verleden samenkomen. Tevens is het een toegangspoort tot Nationaal Park Hoge Kempen, met prachtige wandelroutes langs het mijnverleden. Ik wandel hier op een van de mijnterrels. Deze terrels bestonden uit schiefergesteente en kalkrijke rotsblokken en steenkolenresten uit de mijngangen tot op wel 1000 meter diepte. Ik wandel dus op gesteente dat ongeveer 300 miljoen jaar geleden ontstaan is in de carboontijd.